Meer dan 2 miljoen mensen kijken vanavond naar Terneuzen. De stad is het decor van The Passion. Wat zou je doen als ik dat deed? En verder in deze uitzending. Veel extra geld voor Zeeuwse wegen. Verdwenen drugs, aanleiding voor moord. Goedenavond, nog even en dan barst het spektakel los in Terneuzen. Om 8:30 is het paasverhaal The Passion live te zien en te volgen. De generale repetitie is net achter de rug en dat zag er zo uit. Arme Maria. Als moeder laat je alles vallen zodra je je kind ziet lijden. Mijn werk en carrière doet me niets beslecht. Alles leek ineens zo klein en belangrijk. Maar iedere moeder weet ook dat er een moment komt dat je je kind loslaat. Als ik hier opeens weer voor je stond, wat zou je doen? Viel hier voor je op de grond. Wat zou je doen als ik dat deed? Ja, ook Zeeuwse nummers erin dus. Hartstikke leuk. Voor ons in Terneuzen is Anke Tanihatu. Anke, voel jij de spanning al een beetje? Ja, op dit moment heel erg, want ze zijn nu nog met een doorloop bezig. En dat zie je achter me gebeuren. En je voelt eigenlijk dat het nu allemaal samen moet komen. Hè? De daken staan vol met camera's, de lichten gaan aan. Het is, de mensen beginnen hier binnen te stromen. Die komen allemaal met shuttlebusjes hier zo meteen aan. Hier achter me bij de hekken staan nu ook weer wat mensen stiekem te filmen, want het mag eigenlijk niet. Wij zijn ook achter de hekken geduwd, want we mochten eigenlijk niet kijken nu. Dus het begint een beetje zo, het bouwt zich op en dat moet ook, want het moet zometeen wel allemaal in één keer goed. Het is live, hè? Ja, en weet jij ook al de plekken die er zijn, de route van het kruis, de plek waar Jezus staat aan het einde? En gaan ze die sluizen ook gebruiken? Zeker gaan we de sluizen gebruiken. Dat is één ding wat zeker is. Er is een hele mooie scène aan het begin, heb ik begrepen. Dat ze eigenlijk Terneuzen binnenkomen varen met een boot bij zonsondergang. Nou, dat kan alleen maar mooi zijn. En de route van het kruis is eigenlijk nog steeds geheim. Eigenlijk mogen we die nog niet weten. Het heeft allemaal met veiligheid te maken. Ze beginnen bij de sportvelden. En dat is toch ongeveer dikke 2 kilometer die mensen die dat kruis dragen moeten afleggen. Voordat het hier op het Stadhuisplein aankomt. En ja, Jezus, op het eind. Ja, ik heb het al eerder gezegd en ik denk dat het nog steeds zo is, dat hij toch wel boven op het stadhuis moet gaan staan. Ik heb het ook aan David Giffhorst gevraagd, de regisseur. Nou, die zegt alleen maar, wat is het een mooie plek en wat gaan we hier prachtige plaatjes maken. En een van die plekken is dat stadhuis en daar staat ook het koor nu al te zingen. Dus volgens mij wordt het een hele mooie avond. Ja, nog één vraag, Anke. Kan je er ook nog komen in Terneuzen of zit heel die stad potdicht en vol beveiligers? Nou, ik denk dat je nog wel hier kunt komen. Ik zie nog steeds auto's rijden hier over de dijk. Alle parkeerplaatsen zijn afgesloten, de binnenstad is afgesloten. Maar ik denk dat als je op de dijk gaat staan, kan je het misschien ook al wel zien. Dus ik zou zeggen, probeer het gewoon. Want ik denk dat het een mooi spektakel voor Terneuzen wordt en dat Terneuzen shined vanavond. Dankjewel, Anke. Ja, en vanavond om 8:30 is The Passion dus in ieder geval sowieso te zien op NPO 1. De provincie gaat 9 miljoen euro extra steken in de wegen in Zeeland. Want als er niets gebeurt, zegt de provincie, dan zal het aantal ongelukken de komende jaren toenemen. De wegen moeten dus veiliger. Er is 400 kilometer provinciale weg in Zeeland en er zijn 18 plekken gekozen waar de veiligheid verbeterd zal worden. Dat kan door de inrichting van de weg te veranderen of door fietsoversteekplekken of bermen aan te leggen.
Er is weer een woning beschoten in Vlissingen. Dat gebeurde tegen 1 vannacht in de Paulus Potterlaan. Dat is in het gebied waar de politie preventief mag fouilleren na eerdere schietincidenten. Er raakte niemand gewond. De recherche is een uitgebreid onderzoek gestart. Ja, nog meer Vlissingen. Lang was onduidelijk wat er gebeurd is aan de Viesodeweg in Vlissingen. Vorig jaar 5 september. Bij een schietpartij komt die dag de 28-jarige Ricardo uit Goes om het leven en raakt een Mexicaanse man zwaar gewond. De politie doet nog steeds onderzoek, maar inmiddels wordt er wel iets meer duidelijk over wat daar gebeurd zou kunnen zijn. Aangeschoven verslaggever Rick Bot, jij bent hier ingedoken. Wat ben je eigenlijk te weten gekomen? Het leek vorig jaar de zoveelste schietpartij in Vlissingen na een lange reeks schietpartijen afgelopen vorig voorjaar. Maar nu hebben we de afgelopen tijd een aantal dossiers bij elkaar kunnen voegen. En dan lijkt het toch dat die schietpartij aan de Viesodeweg te maken heeft met een grote drugsvangst. En dus helemaal op zichzelf staat. Op 4 september 2024 begint het allemaal in de haven van Rotterdam. Daar wordt een grote partij crystal meth onderschept van 270 kilo. De drugs met een waarde van 2 miljoen euro zijn onderweg naar een bedrijf in Middelburg, maar komen daar dus nooit aan. Een dag later, op 5 september, heeft Ricardo uit Goes samen met een Mexicaanse man een afspraak aan de Viesodeweg in Vlissingen. Beelden van Opsporing Verzocht laten zien hoe ze bij een zwarte auto staan te wachten en even later volgen ze samen een witte auto. Volgens de politie gaat het over een afspraak over een partij crystal meth. Om 1 uur 's middags komt er bij de politie een melding binnen van een schietpartij aan de Viesodeweg in Vlissingen. Agenten die ter plaatse komen vinden Ricardo, hij is overleden, en niet ver daar vandaan in een akker ligt een Mexicaanse man. Zwaar gewond. Hij wordt met spoed naar het ziekenhuis gebracht, waar hij later wordt aangehouden. Ja, en deze schietpartij en die grote drugsvangst in Rotterdam hebben dus met elkaar te maken. Ja, Vertel. Die partij Crystal Meth uit Rotterdam was bedoeld voor een Middelburger en hij is daar ook voor aangehouden. Maar, nu komt het, er is nog een verdachte in die zaak en dat is die Mexicaanse man die is neergeschoten aan de Viesodeweg. Samen staan ze terecht voor de invoer van drugs via het bedrijf van de Middelburger. Ja, en die Mexicaan is dus verdachte in de ene zaak, slachtoffer in de andere zaak. Als je dan gaat denken, dan zou die schietpartij een vergelding kunnen zijn voor het kwijtraken van die grote lading drugs. Het lijkt er heel erg op, maar zo zeker kunnen we dat dus nog niet zeggen. Wel dat die Mexicaan dus in beide zaken betrokken is. En ook de politie zegt in Opsporing Verzocht dat de afspraak waarschijnlijk gaat om een partij crystal meth. Ja. Voor die dodelijke schietpartij is 1 verdachte opgepakt. Een tijdje terug al, maar hoe gaat het verder met die zaak? Ja, vorige maand is er in Vlaardingen een man aangehouden. Hij wordt ervan verdacht samen met anderen Ricardo vermoord te hebben. De politie zoekt ook nog naar 2 andere mannen. Zij worden gezien als ze die witte auto die we net zagen parkeren in Goes en daarna met een andere auto Zeeland verlaten. De politie vraagt iedereen die meer weet over dit incident om zich te melden. Dat kan eventueel ook via Meld Misdaad Anoniem of het Team Nationale Inlichtingen. Dankjewel, Rick. Koningsdag is nog ver weg, maar de Koningsspelen waren vandaag al. Dit is de laatste dag dat basisschoolleerlingen les hebben voor de meivakantie. Zo ook op de Prinses Irene School in Goes. Ja, dansend de vakantie in dus en er werden ook heel wat spelletjes gespeeld. We gingen een parcours doen. We hebben stoelendans gedaan. Stoelendans? Ja, het leukste. Omdat ik heb gewonnen. En wat ook bij dit sportieve Oranjefeest hoort, is een gezond koningsontbijt. Maar dat is in Goes niet helemaal gelukt. Nee, alleen maar stroopwafels. Alleen stroopwafels? Ja, en nog siroop. Dat is toch niet zo gezond? Minder gezond dan dat de koning misschien wil, maar dit jaar is het eventjes zo. Studenten van de HZ hebben kleding gemaakt voor mensen in een rolstoel. Want leuke, hippe kleding vinden die makkelijk aangaat, is een uitdaging voor rolstoelgebruikers. Ik word aangekleed door mijn hulpen. En zeker bij hun is het vooral sjorren en trekken en hopen dat de trui niet kapot scheurt. En daarom kiest Bob vaak voor te grote kleding of trainingsbroeken. Studenten Merel is bevriend met Bob en vond dat dit probleem opgelost moet worden.
Dus vandaar hebben wij kleding gemaakt met ritsen erin, zodat het gemakkelijker aan en uittrekken is. Ja, en ook gewoon beter zit. Hier hebben we ritsen laten vermaken aan de zijkant. Inmiddels is er een website en zijn de eerste bestellingen binnen. En ook Bob is blij met zijn nieuwe trui. Eerst dacht ik van, ja, het gaat wel, dus waarom zou ik het nodig hebben? Maar je merkt pas echt als je het gebruikt van, het kan echt makkelijker. Vrij veel bewolking vandaag, af en toe een waterig zonnetje. Het werd 13 à 14 graden. Ook vanavond blijft het droog, zullen ze in Terneuzen blij mee zijn. Morgen begint bewolkt, maar in de loop van de dag gaat de zon schijnen. De temperatuur gaat iets omhoog en er staat weinig wind. Ja, en dan nog een soort dienstmededeling. Onze radiozender gaat vannacht uit de lucht op FM en DAB+. We zijn calamiteitenzender natuurlijk, dus daarom moet u dat weten. Vanaf middernacht tot 6 uur 's ochtends. Omroep Zeeland Radio is dan wel te horen via onze app, de website of het tv-kanaal. Tot zover. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.